In 2015 bestuit Rauwenhuizen 30 jaar. De band viert dit onder meer door iedere maand een nieuwe single uit te brengen. De single van de maand september wordt het Bezunjers. Rauwenhuizen nu heeft iedereen die wil uit om mee te spelen op deze single. Gebrouwen in Limburg. In 3 opnamedagen en get losse sessies broeit Rauwenhuizen hoors een ganse maand aan dit megaproject. Uiteindelijk maken ruim 500 muzikanten hun opwachting. Complete blaasorkesten, maar ook individueel instrumentalisten. Wat te denken van deze samba-ballenspeler in Maastricht? Ik speel geen trompet, ik speel geen klarinet, maar sambaballen die hoor ik altijd op de carnaval, vastlopend. En dit is een beetje een vierstuk liedje ook. En ik denk van dan neem ik die met. Ja, ze roepen iedereen om het mee te doen en de kwaliteit was niet zo belangrijk, vooral de vreugde, het plezier erin hebben. Ja, en dat hij in de film kan laten zien, dat dat ontzettend hij. En ik ben al jarenlang goed fan, dus ja, ik vind het vooral erg leuk dat ik met me doe. Ja. Wat ik te gek vind eraan is dat Roel van Wegen, een vriend van mij, heeft een geweldig arrangement gemaakt. Dus ik vond het wel leuk. Ik word wel zelfs vereerd dat Remming wel. Ze zijn zenuwachtig? Nee, ik ben een beetje zenuwachtig op de maag, maar dat was genoeg van de drank geweest van gisteren. 1, 2. Ja, 1, 2, 3, 4. Zijn leven heet hem goed gesmaak, maar dit hij smaakt nog beter. Hij praat al langzaam weer de langs, och leven jong. Rauwenhuizen en rap begint met een R en Rapsie begint ook met een R en Rulio ook, dus eigenlijk ja, wordt het gewoon voor de hand liggend. Wat zeter? Het is best wel moeilijk om eens een keer te doen met Rauwenhuizen of met Jacques Poels, de tekstschrijver, de Limburgse tekstschrijver. Dus dit wordt een mooie gelegenheid en ik hoop dat het erbij zit. Zo staat hier met zijn bloed te tienen in het gouden zand en drinkt hier weer zijn putje bier met schoen tot onderhand. Daar heb ik nog even zoals. In zijn eigen stad Maastricht mocht ook zanger Erwin Brepoels niet ontbreken. Kijk, wat heb ik tegen dit gezegd? De eerste hap, vol in het schoen. Nee, vond eigenlijk helemaal niet leuk. Nee? Maar Je jongens. bent helemaal geen fan van Rauwenhuizen? Nee, ik had niets van die band gehoord. Dat kost die helemaal niet. De eerste hap, vol in het schoen. Die pakken weer samen, daar onder de neutenboom. Dat is de, ja, dat meteen erachteraan. Hè? Ja, dit is een gigadruim van mij. En tot ik dit heb mogen doen, dit is echt gewoon belachelijk. Ik vind dit zo ontzettend chic. En zo'n eer om hier met te mogen werken. Ja, ik ben nog een beetje, en dat is echt geen flauwekul niet gespeeld, ik ben nog redelijk zenuwachtig. Maar dit was helemaal te gek. Dan moesten wij nou precies hetzelfde doen, maar dan was het iets korter dan de microfoon. Korter? Iets korter, dan passen we weer een klein beetje aan. Dus, maar als je dat gevoel hulst, dat zoom en dat is prachtig. Dus, Zeg je goed, man. krijg door. De eerste hap, vol in het schoen. Die pakken weer samen. De complete band volgt de verrichtingen van de medebroers op een voet. Als het hoe het hard kunt, dan stiet het er zo op. Hè. Ja, ja. Maar het is typisch als ik zoom 6 en dat Dat zit al bijna op praat, zeg maar. Mannen, echt super bedankt. Ja, nou, dik bedankt. Hè. Nee, maar mijn droom is goed gekomen. Ja, dat meen ik echt. Dat is echt geen flauwekul. Ja, ik ga al naar u. Ja, een jaar of 17, denk ik. Dus 24, 26, 27 jaar geleden. Oeh, dat is bijna de prehistorie, dat is bijna het begin. Ja, echt. We bestaan al 30 jaar. Ja, dus, Wiet van het begin. Lekker. Ja, ik ben nog wel. Nee. Ik ga het tegenkomen. Even klassieke. Chic man. Ik ga me gaan drinken. Nou, dat is prachtig. Ja, dat is prachtig.
Ja. Wie moet spelen, klopt ja. Ja, ik kan ze gewoon rustig verder spelen. Dus, en doe daar zingen. Dus, Ik heb dat toen ingeschikt met de gedachte van, nou, eens kijken wie er komt en of ik... en ik had eigenlijk gedacht van, ja, als hij hier thuis misschien mocht ze wel een beetje doen, maar dat ik dit allemaal heb mogen doen en dan nog eens die stukken zingen, ja, dat is geweldig, ja. Accordeonist Tren van Enkevoort is samen met opnametechnicus Mike Manders degene die de leiding heeft over het broeproces. Bij iedere deelnemer dat komt, wordt steeds een andere kant op geduwd met het liedje. En dat heb ik vorige week ook al meegemaakt in Venlo en nu in Maastricht. En dat mag het wel, er komt zo lekkere saus van. Ja. Dus, Wie moet dat nog een eenheid werden? Het is volgens mij al best wel een eenheid. Ja? Ja, alleen het wordt wel heel veel. En dan probeert eigenlijk wel iedereen een plaats te geven in het liedje. Dus dat is wel heel belangrijk. Wat is de plek van de trompetgroep? In het intro gaat hij beginnen. Maar ik heb nog geen noot gehuurd. Dus Even afwachten. Even afwachten, ja. Ik ben laatst nog naar het museum geweest. Ja? Heb ik hem gezien? Ja, dat is de originele. Accordeon spelen voor de meester zelf is al heel get. Maar om nog even jammen met die helden is een druim der uitkomst. Welke met wijzer erin je zit te balen. Je zit al oren lang te kijken naar ons school. Niks te praten, niks te zien, niks te beleven. Goed vervelling van al het zinnig door. En met de hand over het huis loopt er de stroom. Alles donker lampje verdienen dik. En er is gebreken, je zijn hoes naar buiten. Zag je zin te vechten, het verlossen niet. Oh, bestel maar, bestel maar, bestel maar. Je weet dat je niet gaat opnemen. Nog even en dan begin ik. En we hebben de laatste plan. Accordeon. Ja, mooi man. Ja. Dit samba-gezelschap komt gans uit Utrecht voor gebrouwen in Limburg. Ja, ik denk dat we even moeten beginnen met... Doe maar gewoon jullie even normaal doen. Ja. Dan kan ik even een stukje luisteren en dan weet ik ook wat er gaat gebeuren. Ja. En dan maken wij ons plan. Ja, het wordt even iets anders. En ook Beppie Kraf is bereid gevonden om met te broeien. Vlot nog even de tekst doornemen met schrijver Jacques Poels. Oh ja. En gedruipt vanavond. Dit is in Limburg gebrouwen. Ja, precies zo. Niks van hem doen. En get de deksel eraf, kind ze er blind op vertrouwen. Ja, het druipt er vanaf, dit is in Limburg gebrouwen. Ik ben toevallig in het land, dus heel leuk om mee te doen. Ja, vind je het dummer? Heel apart. Ik vind het heel apart idee, sowieso, om iedereen te laten meedoen. En ja, ik heb geen dingen zien langskomen natuurlijk, ik heb wel het gevolg. Er zitten echt heel leuke dingen bij. Schitterend. In Limburg gebrouwen, echt. Ja, en niet alleen in Limburg gebrouwen. In Oostenrijk kennen ze er ook het van. Die Bundesmusikkapelle Aschau bij Kirchberg in Tirol gaat ook met brouwen. Op naar Oostenrijk, op naar Tirol.
Ich muss noch arbeiten. Wir auch. Wir auch. Nou, proost. Prost. Heerlijk, heerlijk. Dank je. Willkommen bei uns in Aschau. Wir sind die Bundesmusikkapelle Aschau bei Kirchberg, gebrauen in Limburg. Wir kommen auch schon 20 Jahre, glaube ich, hier in Aschau. Und vergangenen Sommer sind da etwas Gespräche gewesen. Und auf einmal stehen wir hier und geht ihr mitmachen mit Gebrauen in Limburg. Also erstmal herzlichen Dank dafür. Herzlichen Dank. Jetzt 1, 2, 3, 1, 2, 3. Zwei erste? Drei. Drei. 3 und 3. Also die erste etwas leiser und die zweite etwas mehr. Und die Spannung bis Ende anhalten. Ich weiß, es ist schwer, aber bis Ende. Zustande gekommen? Zustande gekommen ist sie durch das Skifahren. Rauenhese, die Mitglieder von Rauenhese sind hierher gekommen, um hier Ski zu fahren. Und das schon vor, glaube ich, vor 20 Jahren in etwa. Und so haben wir uns kennengelernt und gleich auch schätzen und lieben gelernt. Und kennst du die Musik von Rauenhese? Kennst du den? Ja, ich kenne die Musik. Ich habe auch CDs von Rauenhese, natürlich von Train bekommen. Weiß, worum es geht, und das finde ich sehr, sehr schön. Und ich weiß auch, dass Rauenhese sehr populär ist in ganz Holland, nicht nur in Limburg. Und das finde ich eine ganz schöne Geschichte. Ja, mach mal einen Vergleich, das Skifahren von Rauenhese und der Musik von Rauenhese. Was machen Sie besser? Ja, ich bin ganz sicher, die machen die Musik viel, viel besser als das Skifahren, obwohl jetzt mittlerweile alle sehr gute Skifahrer sind, weil sie natürlich auch sehr gute Skilehrer gehabt haben. Die das gelernt haben. Frage? Da, erste Mal. Antwort, die hören das. Da. Ah, Trompete. Da. Aufbauen. Also Posaune. Man muss eine Frage stellen. Wenn ich die Frage nicht höre, kann ich nicht antworten. Ja? Noch einmal. 3, 2, 3, 4, 1. Und. Ich verstehe sie nicht. 2, 3, 4. Ja, aber das kommt. Das ist gut, aber man, muss ich jetzt antworten oder muss ich später antworten? Ist 1, super, da, nicht so viel, nicht so spät, antworten, ja? Und jetzt mit dem Instrument in das Gesicht und dasselbe machen, ja? Hey, zweiter Takt. 1, 2, 3.
Ja, vind je toch fantastisch of nee? Ja. Prachtig. We zien vandaag afgereisd in naar het prachtige Asscho. We hebben heel mooi weer. We hebben vanavond in de wei gestaan. En nu weer in een prachtig, een geweldig repetitielokaal. Dat heb ik eigenlijk bij ons in Nederland nog amper gezien. Zo. En ik heb hulp gehad van mijn hele goede vriend Emiel. Die een perfect Duits kent en de nutjes aan elkaar hebben te maken. En de mensen kan enthousiasmeren, dat verhaal. Ik ben altijd met Mike een beetje aan het kijken voor ook hoe het opname technisch verloopt. En iemand heeft me echt helemaal goed geholpen. Dus net kwam de dirigent van of we dat in de Dukkerkoers komen doen. Hij is een beetje onconventioneel in zijn dirigeren. Ja, maar het is wel zo dat de mensen allemaal wel heel erg opletten als Emil het doet. En dat is wel dat is al bereikt, vind ik. Maar het is prachtig, zo'n Tiroler kapel en ze zijn eigenlijk ook heel enthousiast en allemaal. Dus ik ben een blij mens. Maar ik vond in het Zwoorkoper vond ik wel dat misschien is het ook wel omdat we hier in de berg zitten, maar dan dat huurt ze op een of andere manier. En je hebt ze vlugelhans erbij, dat is ook een verschil. Dus ik huur het de mensen wel. En misschien de kieker, dat zuurt het eigenlijk heel zeker. Het is geloofd. Ja, absoluut. Want het is gewoon, we hopen eigenlijk dat het niet eenmalig is, maar gewoon dat zoiets leidt tot iets meer. Dat zal heel mooi zijn. En dat vinden ze ook vooral. Dat zou ze vooral willen. Dus, en misschien gaat er ook ineens een keer terug in de sneeuw en gewoon dit nog een keer live met die band of met die kapelle hier doen. Heb je het hele liedje geoefend? Of, Ja, ik heb wel van geoefend. Gisteren 5 keer gedaan. 5 keer geoefend? Ja. Ja? Het hele liedje? Of, Ja. Nou, dan gaan we dus gewoon het hele liedje dadelijk afspelen. Ja. En dan ga je maar lekker mee. Ja. En niet schrikken, want er lopen een paar camera's rond voor het op te nemen voor de video, voor het filmpje. Ook in Venlo wordt er flink gebrouwen. Op de laatste opnamedag stonden er 3 drummers op een rol. De 3 drummers vandaag? Wie is het, hè? Leuk, nee, vooral leuk. Het is schoon om te zien hoe mensen... Het is een auditie, maar dat weet je nog niet. Opzouten. Nee, maar het is erg leuk om te zien dat mensen wat ze met het liedje gedaan hebben. Wat de ene speelt dat ze West hebben gedaan en een andere had zijn eigen invulling. En dat is natuurlijk heel erg leuk om te zien. En te huren. Ja, een liedje is een liedje en een moord is een moord. Maar het is wel, daar kunnen van alles in doen natuurlijk. Op verschillende manieren spelen. En dat vind ik wel erg grappig om te huren wat mensen ervan gemaakt hebben zoals zij het beleven. Weet wel. Op eigen manier, op eigen stijl. Dat vind ik heel erg grappig. Ja. Dus, om te zien hoe ze dat doen. Ja. Het liedje toch eigen hebben gemaakt op hun manier. En dat is, ja, je kunt het of naar spelen, of je kunt er eigen ding van maken natuurlijk. En dat is en een muzikant vrij, of dat nou een gitarist, een drummer of een bassist is, dat maakt niet uit. Als ze maar eigen ding ermee doen, zoals zij dat voelen, als zij dat beleven op dat moment. En na de drummers is het tijd voor een get onconventioneel muziekinstrument. Dat door de heren bespelers nog even in het test wordt gehouden. En dit is ook beroep? Nou, dit zijn onze muzikale kwaliteiten. Dit is niet ons beroep. Nee. En voor de liegnuetjes zit Rouwenhezen bassist Vladimir een geheim wapen in. Zijn dochter Nina speelt je bas. En heel duk spat het plezier in muziek er letterlijk vanaf. Dan giet de deksel eraf, kunde de blind op vertrouwen. Echte droet er vanaf, dit is in Limburg gebrouwen. Gebrouwen in Limburg, weet je, zo'n beetje met die Rotterdamse tongval. Al moet ik het iets meer Limburgs? Nee. Ik vind dat juist die
ja, dat patchwork en allemaal verschillende stemmen. En Frans, die zingt het dan wat meer in het Venlo's. En Beppie in het Maastrichts. Dat vind ik juist eigenlijk, dat zien ook eigenlijk de verschillende ingrediënten worden bier mee brouwd. De hop, het gist. Ja. Dus eigenlijk is dat juist de surplus van het hele liedje. Taroma van hé, dat is wat ze proef, zo de eigen tuin alles moog. Alles van wat de natuur ons schuf, we hebben van alles genoeg. Hey, gevraagd, is dat een eer? Ja, eigenlijk wel een beetje. Ja, ik geloof dat Beppie ook gevraagd is, dus dat is toch een eer, Beppie. Mooi rijtje toch? Zeker, Beppie. Doe? Ja, Beppie en ik. En Jacques Poels. Ja, te gek. Nee, tof man. Bekend, onbekend, vocalist of instrumentalist, iedereen mocht meedoen. Zo ook deze jonge dames uit Offeren, Afferde. Alle twee lettergeven. Goedemiddag. Wij zijn zusjes en wij zijn achternetjes. Hey, en waarom metgedaan aan Gebrouwen in Limburg? Nou, wij zijn al heel lang fan van Rauwe Hezen en we zagen het op Facebook. Dus toen hebben we ons ingeschreven. En de stoep is een grote gang maken? Ja, eigenlijk wel, ja. Is het lastig? Nee. Makkelijke partij? Ja, de partij was goed te doen, alleen bij Rauwe Hezen moet het allemaal perfect. En gelukkig mochten we het wel een aantal keren overdoen en die stukjes opnemen. Zullen we het eerste deel te doen? Ja. De Venlose zangeres Linda Zeilmans is gevraagd voor de hoogste zangnuetjes. Dan giet een deksel eraf, kende er blind op vertrouwen. Ik weet niet of het mooi is. Maar dat gaat goed komen. Oké. Ja, hey, dankjewel hè. Ja. Kom hier. En dat wordt spannend. Nou ja, klein stukje. Ja, ik vind het wel een beetje spannend. Ja. Het is bizar roerig, hoor. Oh, het is echt mega hoor. Ik hoop dat ik het nooit live hoef te doen. Nou. Ik wil het doen weer. Ja, ik ook. Ja, hartstikke leuk hoor. Dankjewel. En Brechtje Donkers speelt wel 10 verschillende instrumenten. Zie keus vandaag voor de accordeon. Volgens mij eind mei zag ik op Facebook een oproep verschijnen. En ze vroegen mensen die muziek konden maken. En nou speel ik muziek en ik ben een fan van Rauwe Hezen. Dus toen dacht ik van nou, een mooie gelegenheid om een keer met Rauwe Hezen mee te spelen. Gebrouwen in Limburg. Gebrouwen in Limburg. 3 en 4. Daar is mijn vaderland. Limburg dierbaar Dat jij op het Limburgs volkslied volgens mij gaat spelen. Ja, volgens mij, ik begreep het wel, ja. Het eindtune. Ta, da, da. En meestal huren de trompetten en zo, maar het is wel leuk als dan ook ineens een gitaar eruit knalt. Dat het een beetje meer rock'n'roll wordt. Oké. Er moet ook een beetje rock'n'roll in, hè. Een beetje ballen erin. Ja. Het hoeft niet allemaal even zuiver. Enthousiasme is ook heel belangrijk. Gebrouwen in Limburg. Dat Limburg een echte harmonie- en fanfareprovincie is ook terug te huren in Gebrouwen in Limburg. Het is gewoon ontzettend leuk. Ook net de fanfare van Amerika, prachtige klanken. Dan is het eigenlijk, zoals eigenlijk een pleidooi willen geven van dat meer mensen naar een concert van een fanfare van harmonie moeten gaan. Als de samenklank hoort van zo'n grote groep, ja, dat is iets, dat geeft in de onderboek geeft dat een soort van gevoel wat ze net toe kunnen brengen. Dat zou je veel meer mensen moeten gaan doen.